haapt de Heer, ja 7 zijn ziel een gruwel. Hoge ogen, een valse tong en handen die onschuldig bloed vergieten. Een hart dat heilloze plannen smeedt, voeten die zich haasten om naar het kwade te snellen. Wie leugens uitblaast als een valse getuige en wie twist stookt tussen broeders. Amen. I want to try to speak to you tonight. Ik wil vandaag graag tot u spreken. This thought, 6 things that the Lord hates. Over de gedachte 6 dingen die de Heer haat. I don't know how this lesson is going to go. Ik weet niet hoe deze les zal verlopen. But this is what I felt in my heart to share with you tonight. Maar dit is wat ik voelde in mijn hart om met jullie vanavond te delen. Can we pray all together? Kunnen we samen bidden? Father, in the name of Jesus Christ, Lord, I pray right now, Lord, that you will touch me. Lord, that you will help me, Father, to remain faithful to you, God. Help me, Lord Jesus Christ, Lord, to get blessed to my brothers and sisters. Lord, that your word, Lord God, will flow out of my mouth, Lord, as a flame of fire. God, that you will bless each one of us, God. Touch us, Lord. Help us, God. Help us, Lord, God Almighty, Lord. I pray, Lord, for your holy anointing, Lord, upon the congregation and upon here in the altar, Lord. Help me, Father, to do your will, God. Hallelujah. Bless everybody tonight. Jesus' blessing for somebody, Lord. Bless us tonight, Lord. Hallelujah. Lord. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, amen. And everybody say, in Jesus' name. In Jesus' And name. everybody say, U mag gaan zitten. amen. 6 things that the Lord hates. 6 dingen die de Heer haat. I want to be careful with my whole sermon or with my title. Ik wil voorzichtig zijn met mijn titel en de preek die ik Because geef. as long as we go through the whole lesson, you probably will be thinking, oh, what's going on in the church? En waarschijnlijk als we de les behandelen, dan denk je, oh, wat is er gaande in de gemeente? Let me just tell you already from the very beginning. Maar dan gelijk vanaf het begin duidelijk maken. The church is doing fine. Het gaat goed met de gemeente. The church is an awesome place to be. De gemeente is een geweldige plaats om te wezen. I mean, it's a safe place. Het is een toevlucht. I mean, but I feel like to share this thought with you tonight. Maar ik wil graag deze gedachte met u delen vanavond. As I see that our church is growing. Zo om te tonen dat juist onze gemeente groeit. Last report that I got from Mordecai, we had 160 people in the service. Het laatste verslag die van Mordecai heb gehoord is dat we 160 mensen aanwezig hadden voor de dienst. That is awesome. Amen. And for those who just back now, probably doesn't mean a lot to you, but to us that are here already for more than 15 years or 15 years. Ja, voor degenen die net nieuwkomers zijn, betekent het misschien niet zoveel voor u, maar voor degenen die al meer dan 10, 15 jaar in de gemeente zijn. I mean, to us means a lot. Voor ons betekent dat We are veel. rejoicing for the revival that God is bringing to En us. we zijn verheugd over de opwekking die hier plaatsvindt. Amen. 6 things that the Lord hates. 6 dingen die de Heer I haat. mean, out of the hundreds and thousands of things that God loves, Van de 100.000 dingen waarvan de Heer het lief heeft. I made a list of several things that I know for sure that He's really crazy about it. Dan kan ik zeker een lijst maken over de dingen waar de Heer helemaal gek op is. And again, this lesson might be probably just a help for you right now. En deze les kan een hulpmiddel voor u zijn. But later, you probably don't need now, but later you probably are going to need. Misschien heeft u het nu op dit moment niet nodig, maar later in uw wandel met de Heer misschien wel. But I believe with all my heart Maar ik geloof met geheel mijn that hart there is here tonight somebody dat er hier vanavond is. that needs to hear this. Dat iemand is die dit moet horen. I believe that God has a word for somebody tonight. Ik geloof dat God een woord heeft voor iemand vanavond. I mean, out of the many things that God loves, Uit de vele dingen waarvan de Heer lief heeft, there are 7 things that God really loves the most. zijn er 7 dingen waar de Heer helemaal gek op is. I mean, the God of the heavens and the earth loves Israel. De God van de hemel en haar aarde houdt van Israël. Our God loves justice. Onze God houdt van He rechtvaardigheid. loves righteousness. Hij houdt van recht. He loves those that corrects his child like a father. Hij houdt van degene die zijn kinderen corrigeert als een vader. God loves a cheerful giver. God houdt van een vrijmoedige gever. God loves praise. God houdt van prijs. God loves worship. En hij houdt van aanbidding. God loves the church. God houdt van de gemeente. I mean, the most exciting thing for God in this planet. En het meest enthousiaste ding op deze planeet voor I Heer, believe that is His church. geloof ik dat het de gemeente is. I believe that God has an awesome plan for the church. Ik geloof dat God een geweldig plan heeft voor de gemeente. And He's going to do anything. En hij zal er alles voor over And He's hebben. going to do everything En
bepaalde dingen houdt. But there are also something that God does not love. Maar er zijn ook bepaalde dingen waar God niet There van are houdt. some things that God hates the most. Er zijn dingen die God het meeste haat. Now the word hate in this context Het woord haat in deze context carries a meaning to detest. het betekent eigenlijk een walging of een afkeur hebben voor iets. Yes, things which are abominable, horrible and detestable. Dingen die gruwelijk zijn, afkeerbaar en walgelijk. I mean before his eyes. Voor zijn ogen. If you please put your finger in your Bible on the book that we should already read. Leg alsjeblieft uw vinger op het vers in het boek waar we net hebben gelezen. And maybe it would be helpful if you every moment, a few moments, go back and look which are the things that we already read. Dat u dat kan aanmerken, zodat u zo af en toe weer terug kunt bladeren naar de plek waar we net hebben gelezen. God hates some things. God haat bepaalde dingen. He hates some things. Hij haat bepaalde dingen. He hates some things that really, he's not pleased with it. Er zijn dingen die hij haat waar hij geen behagen in heeft. Before his eyes are abominable. In zijn ogen zijn ze gruwelijk. These things are very horrible. En ze zijn verschrikkelijk, deze dingen. And all these things En deze dingen that God hates come from the heart of a man. die God haat, komt uit het hart van de mens. Notice that Jesus Christ said in Matthew chapter 15 verse 19. Merk op dat Jezus zei in Mattheüs hoofdstuk 15 vers 19. Yes, for out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornication, thieves, false witness, and blasphemy. These are the things which defile a man, but to eat with unwashed hand does not defile a man. Want uit het hart komen boze overleggingen, moord, echtbreuk, hoererij, diefstal, leugenachtige getuigenissen, godslasteringen. Dat zijn de dingen die een mens onrein maken. Maar het eten met ongewassen handen maakt een mens niet onrein. In Portuguese Bible it says these things contaminates the heart of a man. In het Portugese Bijbel zegt het dat deze dingen de hart van de mens besmettelijk maakt. It is like poison. Het is als gif. It destroys the man. En het vernietigt de mens. You know, I don't care where you come from and how long you are in Christ. Het moet niet schelen waar u vandaan komt en hoe lang u al in Christus wandelt. From the moment that these things come into your heart. Vanaf het moment dat deze dingen in uw hart From the komen. moment that these things come into the hearts of men. Vanaf het moment dat deze dingen in de harten van de mens I terechtkomen. mean, it is like a poison and it kills the man. Het is als gif en het zal de mens doden. It is like weed. Het is als onkruid. It grows very strong. Het groeit heel sterk. And the roots go deep inside of the hearts of a man. En de wortels die gaan diep in het hart van de And mens. I tell you, ladies and gentlemen, it is very hard for a man to come loose from these things. En ik zal u vertellen, dames en heren, dat het heel erg moeilijk is voor de mens zelf om zich los te maken van deze dingen. Before Solomon, the wisest man who ever lived. In de tijd van Salomo, de wijste man die er ooit heeft geleefd. Before Solomon wrote this scripture. Voordat hij deze geschriften geschreven had. I mean, before he writes about the 7 things that God hates. Voordat hij schrijft over de 7 dingen die God haat. It's amazing to me that it takes time to write about the wicked man. Is het verbazingwekkend hoe hij eerst schrijft over de boosheden van de mens. A wicked man. Een boze, kwade mens. A wicked man. Een kwaad mens. In Proverbs chapter 6 verse 12. In Spreuken hoofdstuk 6 vers 12. He starts writing down and he says, a worthless person, a weak man, walks with a perverse and corrupt mouth. Een nietsnut en nog een onheilstichter is hij die met een bedrieglijke mond rondgaat. I mean a worthless man. Een nietsnut. I'm talking about a man that lives a sinful life. Ik heb het over een man die een zondig leven leidt. I'm talking about a man that lives in sin. Ik heb het over een mens die in zonde leeft. I'm talking about a man that produces not fruits. Ik heb het over een mens die geen vruchten draagt. A man that only destroys and never builds anything. Die alleen maar vernietigt en niets opbouwt. A man that destroys the atmosphere of everybody that is around him. Een persoon die het atmosfeer rondom iedereen maar vernietigt. I mean, Jesus Christ describes them as compares them in the parable of the salt and of the tree.
En Jezus Christus vergelijkt zulke mensen in de vergelijking van het zout en de boom. A weak man. Een nietsnut, een zwak mens. A weak man. Een zwak A mens. bad man. Een kwaad I mens. mean, a man that has not a heart for God. Een mens dat geen hart heeft voor God. Jesus says, ye are the salt of the earth. Jezus zei, u bent de zout der aarde. But if the salt loses saltiness, Maar als zout zijn smaak verliest. while I was doing my study, I prayed, God, please don't you never let me lose this salt. Toen ik deze studie aan het voorbereiden was, bad ik tot de Heer, laat me nooit mijn smaak verliezen. I said, God, would you please help me to always remain the salt here in this place? Help mij om altijd het zout hier te blijven op deze aarde. Because he goes on and he says, because if the salt loses saltiness, Want hij gaat verder en vertelt, als het zout zijn smaak verliest, the salt is good for nothing. dan is het goed voor If it niets. loses saltiness, Als hij zijn smaak verliest, he's not good for nothing. is hij goed voor niets. And how can it be salty again? En hoe kan het weer zijn smaak The terugnemen? way that Jesus Christ presented in this scripture is like that man cannot be salty again. En de manier waarop Jezus Christus het voorstelt is dat als je eenmaal je smaak verloren hebt, is er geen manier mogelijk om het weer It terug is te krijgen. horrible for a man that loses saltiness. Het is verschrikkelijk als een mens zijn smaak verliest, zijn zout. It is terrible. I cannot imagine being in a place of that man. Ik kan me niet voorstellen om mijzelf in die plek te bevinden. To lose the saltiness. Om de zout, de I smaak. want to remain the salt of the earth. Ik wil het zout der aarde blijven. I want to remain the light of the world Ik in wil this earth. het licht van deze wereld blijven zijn in deze wereld. But Jesus Christ is saying if the salt is not good for nothing, Want Jezus Christus zei, als het zout voor niets goed is, it is only good to be thrown into the ground and be trampled through under the feet of a man. dan is het alleen goed voor om gestrooid te worden en onder de voeten van de mensen vertrapt te worden. And in the book of John, you hear it talks about, he says, I will cut every branch out of me that bears no fruit. En in Johannes hoor je spreken dat iedere tak zal afsnijden die geen vrucht draagt. One book it says that he will cut every branch that bears evil fruit. En hij zal iedere tak afbreken die kwaad vrucht voorbrengt, zegt het in een ander boek. There is nothing worse than a worthless person. Er is niets ergers dan een waardeloos persoon I te want to zijn. continue every day to bear a fruit. Ik wil iedere dag vrucht dragen. I believe that everybody here bears a fruit. En ik geloof dat iedereen hier vruchten draagt. I believe if you're not doing nothing for God, you are to bear fruits of repentance. En als je niets doet voor God, dan zou je vruchten van bekering moeten So dragen. repentance is something that needs to be part of us. Want bekering moet een deel van ons zijn. I mean, repentance must be something that we live in it. Bekering is iets waar we constant in moeten leven. That every day in our life we need to go in our knees and say, God, please forgive me. Dat iedere dag in ons leven dat wij tot de Heer gaan en zeggen, Heer, vergeef mij. Because it is very easy to think about, oh, he's a great God, he's a merciful God, he's a loving, kind God. En het is heel makkelijk te denken, iedere dag, oh, hij is een geweldige God, hij is een genadevolle God, hij is een goede God. And forget that he's a just God. En dat je vergeet dat hij een rechtvaardige God is. That he's a jealous God. Dat hij een jaloerse God That he is. doesn't want you to mix his relationship with you with any other kind of God. Dat hij niet wil False God. dat jij je relatie met hem deelt met een valse afgoden. For this wicked man, Want deze kwade mens, for this mad man, deze kwade mens, for this wicked person, deze boze persoon. I mean, he's the one that let's go in Proverbs chapter 6, verse 13. Laten we naar Spreuken hoofdstuk 6 vers 13 gaan. I mean, it says that this wicked man, Hij zegt dat deze boze man, he winkles with his eyes, die met zijn ogen knipt, he shuffles with his feet, met zijn voeten schuift he points with his en fingers, met zijn vingers wijst. and perverting is in his heart. En in zijn hart draaiereeën zijn, He devises evil continually. die al kwaad smeekt, He's the one who sows discord. die twist stookt. Therefore, his calamity shall come suddenly. Daarom komt plotseling zijn ondergang. And suddenly he shall be broken without remedy. In een oogwenk wordt hij onherstelbaar verbrijzeld. And then he says these six things En dan zetten deze 6 dingen. the Lord hates. Haat de And Heer. 7 are abominable to him. Ja, 7 zijn hem een grondige gruwel. One commentary said En uitspraak zegt, he hates 6 things, hij haat 6 dingen. but the 7th
Maar de zevende is worse than all. is de ergste van allemaal. He hates the proud look. Hij haat de trotse blik. Oh, ladies and gentlemen, but the seventh Maar de zevende is worse than all the others. is erger dan alle anderen. He hates the lying tongue. Hij haat de liegende tong. But the seventh Maar de zevende is worse than this one. is erger dan deze. The hands that shed innocent blood De handen die onschuldig bloed vergieten. is worse. Is The seventh de zevende dan is worse than this one. is erger dan deze. The heart that devises wicked plans. Een hart die ondeugdzame gedachten smeekt. I tell you, the seventh Maar de zevende is worse than this one. is erger dan deze. I mean, the feet that are shifted and running to evil. Voeten die zich haasten tot kwaad te lopen. I tell you, the seventh Maar de zevende that is coming, die eraan komt I mean, is even worse than this one. is nog erger dan deze. I mean, the false witness to whom it speaks lies. De valse getuige die leugen laat. I mean, the seventh Maar de is zevende even worse than this is one. nog erger dan deze. I mean, and the seventh is this. Maar dit is het zevende. The one who saw discords among brethren. Die tussen broederen twist en stoot. I will take time just to talk with you about every single one of them for very briefly. En ik zal kort al deze met u behandelen. A proud look. Een trotse blik. I mean, it seemed to me like Brother John knew about my lesson and he opened the service about talking about pride. En het leek net alsof broer John wist waarover ik het zou spreken, want hij begon de opening met over trots. Hoogmoed. Pride is an unclean spirit. Hoogmoed is een onreine geest. I mean, it is the spirit that got a hold of Lucifer in the heavens. Het is de geest die Lucifer te pakken kreeg in de hemel. For the Bible said that he was a beautiful angel. Want de Bijbel zegt dat hij een prachtige engel was. I mean, and Lucifer was beautiful. Lucifer was prachtig. But the spirit of pride destroyed Lucifer. Maar de geest van trots heeft Lucifer vernietigd. Pride will destroy any man. En trots zal ieder persoon vernietigen. Pride will destroy any person. Trots zal ieder persoon Regardless of your vernietigen. position or your status. Ongeacht je positie of je Or status. when you live or where you come from. Waar je woont of waar je ook vandaan It will komt. destroy any man. Het zal dan ieder persoon vernietigen. Who am I to look to a man and say, oh, you're not worthy to sit close to me? Wie ben ik om te zeggen tegen een kozel, jij bent niet waardig genoeg naast mij te Who zitten? am I to say you're not worthy to sit in this place and you are worthy to sit in this Wie place? ben ik om te zeggen, oh jij mag daar zitten, maar jij mag daar niet zitten? Who am I to carry the heart full of pride? Wie ben ik om een hart vol met trots te dragen? Who am I to live a prideful life? Wie ben ik om een trotsvolle leven te leiden? For we don't even deserve to live in this planet. Want wij verdienen het niet eens om op deze aarde te I mean, we're leven. still here because of the mercy and the love of God. Maar we zijn hier vanwege de genade en de liefde van God. We're still here because this loving kind God loves us. Wij zijn nog steeds hier om deze liefhebbende God ons lief te And He hebben. says there is still a second chance for you. En hij heeft gezegd, er is nog steeds een tweede kans voor And u. I believe that He's here tonight and He wants to bless somebody. En ik geloof dat hij hier vanavond is om iemand te zegenen. A heart full of pride. Een hart vol met trots. A proud look. Hoge ogen. That looks, I have more than you have. Zo'n blik van, ja, ik heb meer dan jij. I know more about the Bible than you know Ik about the weet Bible. meer over de Bijbel dan jij weet. I'm longer in the church, so I deserve more than you. Ja, ik zit langer in de gemeente, dus ik verdien veel meer dan jij. God loves pride. God hates pride. God haat trots. And God is seeking for somebody En God is op zoek naar iemand that will help, and He will help them die hij kan to helpen. fall into their knees and repent for their wicked ways. Voor hen om te vallen op hun knieën en te bekeren voor hun zonde. And the Bible talks also about the lying tongue. En de Bijbel vertelt ons ook over de valse tong. There's not too many things to talk about lying tongues. Er zijn heel veel dingen die we kunnen spreken over We liegen. all know what it means to lie. We weten allemaal wat het betekent om te liegen. It's simply not telling the truth. Het is simpel gezegd niet de I waarheid mean, and the spreken. third thing is, En de derde, hands that shed innocent blood. handen die onschuldig bloed vergieten. We automatically will think about grabbing a gun and killing somebody. In ons hoofd zullen we voorstellen, ja, we pakken een geweer en we schieten iemand dood. For the Bible says, Maar de Bijbel zegt, for the power of life and death is in the tongue. want de kracht van leven en dood ligt op de tong. You and I have the power to build somebody. U en ik hebben de kracht om iemand op te bouwen. It really touches me when Pastor gave the testimony of
Iemand kwam naar onze gemeente, broer Matthäus omhelsde hem en gaf hem liefde. Amen. There is a heart full of love. Dat is een hart vol van liefde. Amen. This is not the heart of a prideful man. Dit is niet een hart van een trotsvolle man. A proud man will say, Want een trotse man zal zeggen, why are you here? waarom ben jij hier? Okay, you deserve to sit in the back. You don't sit in the front. Ja, jij moet echt helemaal achterin zitten. Jij mag niet, je verdient het niet eens om vooraan te zitten. The heart of a man that is full of pride. Een hart van een mens die vol met trots zit. I mean, the one that kills that has innocent blood in his hands. Degene die onschuldig bloed aan zijn handen heeft. Are the ones that kill somebody with the words. Of zijn er mensen die anderen doden met woorden. I mean, you cannot imagine how in 5 seconds how somebody can kill you. Je kan niet eens voorstellen hoe binnen 5 seconden iemand zo al kan vernietigen. It's not automatic. Het gaat niet automatisch. It begins emotional. Het begint eerst emotioneel. It makes you feel that when somebody speaks evil to you. Het maakt je neergeslagen voelen wanneer iemand kwaad tegen jou spreekt. You're like, oh. Je denkt, oh, What is this? wat is dit? What is this that is coming to me? Wat overkomt mij nu? And if that thing really gets hard in your heart, En wanneer die woorden in uw hart I'll tell komen, you what, you feel terrible the whole week long. dan zul je de hele week The whole ellendig day long you feel terrible. De hele dag voel je je ellendig. And if you're not careful, En als je niet voorzichtig it's bent, coming to your body physically. zal het fysiek ook in uw lichaam komen. You're going to start complaining about your body. Je zult beginnen te klagen You're over uw going to lichaam. be sick very quickly. Je zult gelijk ziek worden. And finally you're going to be a dead man. En uiteindelijk zult u een dood mens zijn. Because there is power Want er is kracht in the tongue of a man. in de tong van de There is mens. power to build. Er is kracht om te bouwen. There is power to destroy. Maar het heeft ook de kracht om te I like vernietigen. how we encourage one another every time that we see each other. Ik hou ervan hoe wij ieder van elkaar bemoedigen wanneer we elkaar zien. When I see one of them, I say, hey man, you look good. Als ik broer Matthäus zie, dan zeg ik, hey, je ziet er goed uit. And I see somebody say, you are a blessing from God. En ik hoor iemand zeggen, u bent een zegening van God. And then somebody tells me, come on, you need to keep on walking with Jesus En Christ. een ander zegt, blijf wandelen met Jezus Christus. These are words that we use for each other. Dat zijn woorden die we voor elkaar That we build each gebruiken. other up. Waarmee we elkaar opbouwen. And these are not words to kill somebody. En dit zijn geen woorden om iemand af te I mean, houden. the fourth is, De vierde ding wat de Heer I mean, houdt. the heart that devises wicked plans. Een hart dat ondeugdzame gedachten spreekt. Only thinks of wicked things. Denkt alleen maar aan kwade dingen. How can I hurt him? Hoe kan ik hem How kwetsen? can I destroy him? Hoe kan ik hem How can I vernietigen? take his position? Hoe kan ik zijn positie innemen? How can I do this and how can I do that? Hoe kan ik dit en hoe kan ik dat A doen? person that plans how he can attack somebody. Een persoon die voorbereidt hoe die iemand kan aanvallen. And the fifth is, En het vijfde, I mean, the feet that shift and runs into evil. de voeten die zich haasten tot kwaad te lopen. Every time that person has the chance Iedere keer wanneer zo'n persoon de kans heeft to run into evil. om in het kwaad te lopen. Although that person had a great service. Ook al heeft die persoon een geweldige dienst bijgewoond. Although that person was just reading the Bible or something, whatever. Of die persoon zat met de Bijbel te lezen of wat dan ook. Every time that person gets the chance, just runs into evil. Iedere keer als die persoon de kans krijgt, zal hij het kwaad in That lopen. could be books or TV or drugs or internet or whatever you can think about. Dat kan van alles zijn, boeken, tv, internet, wat dan ook. And the false witness who speaks lies, the sixth one. En degene die een leugens plaatst, een valse getuige. And the last one En de laatste, is the one degene who sows discord amongst brethren. die twist stoot onder zijn broeders. For the Bible says that Satan is the accuser. Want de Bijbel vertelt dat Satan de aanklager is. He is the only one that goes every single day before the throne of God. Hij is de enige die... He's the only one that goes before the throne of God. Hij is de enige die voor de troon van God komt. Yes, accusing the children of God. En de kinderen van God aanklaagt. He's the one that is the accuser. Hij is de beschuldiger. We don't have that kind of spirit in us. Zo'n geest hebben wij niet in ons. From the moment that somebody starts to accuse somebody, Vanaf het moment dat iemand een andere persoon begint te beschuldigen. look at him. Kijk hem naar. Look at her. Kijk haar naar. Look what he's doing. Kijk wat hij doet. What she's doing. En kijk wat zij It doet. destroys. I mean, he is the accuser. Hij is de beschuldiger. I mean, he's carrying the spirit of the enemy. En hij draagt de geest van de vijand. Did you ever feel accused? Heeft u zich ooit beschuldigd gevoeld? You feel terrible. Dan voelt u zich I verschrikkelijk. mean, I have felt many times.
vaak genoeg gevoeld. I mean, when I did something wrong, Als ik iets verkeerds had gedaan. I want to help somebody. When I did something wrong, Als ik iets verkeerds had gedaan. and that thing gets on me, En dan grijpt het in mijn hart. and I know that it's sin. En ik weet het is zonde. And it's just you say, oh, there is no hope for you. Dan komt er een aanklager die zegt er is geen hoop. It is over. Het is voorbij. You cannot get out anymore. Je kunt er niet meer uitstappen. You're trapped. Je zit gevangen. You cannot get out of this anymore. En je kan er niet meer uit. It is the accuser that says you're going to go to hell. Het is de aanklager die jou vertelt je zoekt naar de hel. But our Heavenly Father, Maar onze hemelse Amen. Vader. there is still a Hallelujah. Nee, er is nog steeds there is een still a third chance. er is nog steeds een derde kans. Er is nog steeds een vierde kans. The judgment is not here. Want het oordeel is nog niet gekomen. But the accuser accuses you every single day. Maar de aanklager beschuldigt jou iedere dag. Oh, you're not worthy to be here in this house. Oh, jij bent niet waardig om in dit huis te You're zitten. not worthy to be in the platform. Je bent niet waardig om op het podium te You're staan. not worthy to be in the house of God. Je bent niet waardig om in het huis van de Heer te zijn. It is amazing how he tells people. Het is verbazingwekkend hoe hij mensen vertelt. How he says you cannot get up again. Hoe die zegt van je kan niet meer opstaan. It is over for you. Het is voor jou voorbij. One of the reasons that the backslider never comes back home Een van de redenen waarom een terugvaller nooit meer terug naar huis is komt, because of the accuser. is vanwege de aanklager. The accuser convinces him, De aanklager overtuigt hem. convinces her Overtuigt hem of that there is haar no hope anymore. dat er geen hoop meer is. The accuser is the killer. De aanklager is de He doder. is the destroyer. Hij is de He vernietiger. is the deceiver. Hij is een misleider. He is the one that is bossing everything out of us. Hij is degene die alles uit ons pakt. It is not to hurt you. Het is niet om u te kwetsen. It's not about you. Het draait niet om u. It is about him and God. Maar het draait om hem en God. Because the only way that he's going to get to God, Want de enige manier waarop hij God kan the only raken, way that he can go very hard on God, de enige manier waarop hij God hard kan raken, when a newborn child of God wanneer een nieuwgeboren of een kind van God falls back into the sin terugvalt in zonde and never goes back. en die nooit meer terugkomt. And our Heavenly Father goes, what? En onze hemelse Vader, What in the world? die denkt, wat gebeurt er? Kom You op need zo. to get up again. Je moet weer opstaan. Come on, you need to get up Je again. moet weer You opstaan. need to stand up Je again. moet weer opstaan. There's still hope. Er is nog steeds hoop voor jou. Stand up again. Sta weer op. Don't you stay in the garden. Blijf niet in de rommel. Don't you stay in the mud. Blijf niet in de buidel. Get up again. Maar sta weer op. There's still hope for you. Want er is nog steeds hoop voor But je. the accuser Maar de aanklager, is the one that is going to kill you. die zal jou doden. And you have to get out that. En dan, You have to come out of that environment. je moet uit die omgeving You komen. need to believe in God. En geloven in God. It is amazing. It surprises me how many people here in the Netherlands Het verbaast mij, het aantal mensen hier in Nederland, that believe that they cannot be saved. die geloven dat ze niet gered kunnen worden. They just say, I cannot be saved anymore. Ze zeggen, ik val niet meer te redden. It is not because of the church. Het is niet vanwege de gemeente. It is not because of the doctrine of Het the is church. niet vanwege de leer van de It gemeente. is because of the accuser Maar het is vanwege de aanklager. that persuade, that convince the leadership of that church. Die de schapen overtuigt van de andere gemeentes. And that had convinced the leadership of that Die church de leiderschap van de andere gemeentes hebben overtuigd. to preach false doctrine. Om valse leer te onderwijzen. There is nothing worse than the accuser. Er is niets ergers dan de aanklager. The accuser is after your family. De aanklager zal je familie The aanvallen. accuser is after your marriage. Hij zit achter je huwelijk aan. The accuser is after our children. Hij zit achter onze kinderen aan. He's after our teenagers. Achter onze tieners. The accuser De aanklager is after our church. zit achter onze gemeente aan. Oh, thank God that we're running right now 160. Dank de Heer dat we nu 160 mensen I tell hebben. you, he's after the church. Maar ik zal je vertellen, hij zit achter de He's gemeente aan. after the church. Hij zit achter de gemeente aan. But I thank God Maar ik dank de for the Heer word of Jesus Christ. voor het woord van Jezus That Christus. it says, upon this rock, Dat we zeggen, dat op I deze will rots, build my church. op deze Petrus zal ik mijn It's a passion of prophetic. en de poort is heel zullen niet overweldigen. And we are more than a conqueror in Christ Jesus. En wij zullen. We are more than a conqueror. We zijn meer dan overwinnaars in The Christus. victory is ours. De overwinning die ligt bij ons. The victory is yours. De overwinning is voor u The accuser. en de aanklager. Just like Pastor preached the last time. Zoals vorige
had gepredikt de vorige keer. He's never going to come to you Hij zal nooit bij je komen en zeggen, Okay, you want the battle? oh, You won the battle. je hebt de strijd gewonnen. I'm never going to bother you anymore. Ik zal je nu met rust I'm going laten. to go my way. Ik ga nu mijn weg op. The accuser Nee, maar de aanklager. is going to come after you day in and day night. Dag in en dag uit zal hij achter je aankomen. For the spirit of insecurity Want de geest van onzekerheid comes from the accuser. komt van de aanklager. The spirit of fear En de geest van angst comes from the accuser. komt van de aanklager. Oh no, I cannot be saved anymore. Oh, maar ik val niet meer te redden. Oh no, I cannot be in Yalta anymore. Ik kan niet meer voor het altaar Oh no, komen. I cannot really praise and worship God anymore. Ik kan God eigenlijk niet meer prijzen en No, aanbidden. I can't do this anymore. Nee, dit kan ik niet meer doen. These are the thoughts of the accuser. Dat zijn de gedachten van de aanklager. Amen. That spirit when it comes upon the heart of a man, Wanneer zo'n geest op de hart van een mens komt. and that person begins to accuse his brother or his sister. En dat die persoon zijn broeder of zuster begint te aanklagen. The Bible says that God hates him. De Bijbel vertelt ons dat God dat haat. Hij Because haat that het. person is taking the place of Satan. Want die persoon heeft de plaats ingenomen van Satan. God hates that. God haat dat. Romans chapter 16, Romeinen hoofdstuk 16, verse 17 and 18. vers 17 en 18. And I'm not going to hold you very long anymore. En ik zal snel sluiten. Romans chapter 16, 17 to 18. Romeinen 16, vers 17 en 18. I hope I'm not boring you. Ik hoop dat het niet No, saai preach, is. preach. Okay. Romans chapter 16, 17 to 18. Romeinen 16, 17 en 18. Can you come? Yes. Maar ik vermaan u, broeders, dat gij hen in het oog houdt, die in afwijking van het onderwijs dat gij hebt ontvangen, de oneenigheden en verleidingen veroorzaken, en mijd hen. Want zulke lieden dienen niet onze Heere Christus, maar hun eigen buik, en misleiden door hun schoolklinkende en vrome taal de harten der argelozen. James chapter 4, verse 11. Jacobus hoofdstuk 4, vers 11. James chapter 4, verse 11. Jacobus 4, vers 11. Spreekt geen kwaad van elkaar. What? Wat? Do not speak evil. Spreek geen kwaad. I went on my knees. Ik ging op mijn knieën. I got out of my bed yesterday. Ik ging mijn bed in gisteren. I'm sorry, today. Vandaag Around 2 or 3. rond een uur of 2 of 3. And I went to my notes and I said, God, would you please forgive me? En ik ging naar mijn notities en ik zag I het. En said ik dacht, something that is evil. God, vergeef me alsjeblieft als ik iets heb If I gezegd have dat said kwaad something is. about somebody, Als ik iets gezegd heb over iemand. would you please forgive me? Wilt u mij alsjeblieft Would you vergeven? please help me? Help mij. I want to change me. Verander mij. Please, I want to change. Alsjeblieft I verander want to mij. be a different man. Ik wil een ander mens I zijn. want to be a different person. Ik wil een ander persoon I zijn. want to have your heart. Ik wil uw hart I hebben. want to be the one that always builds Ik wil degene die juist opbouwt and never tears down. en niet afbouwt. I want to be the one that Ik encourages wil degene zijn die and bemoedigt never destroys. en niet vernietigt. I want to be the one that blesses Ik wil degene die and zegent never curses. en nooit vloekt. I want to be a blessing in your kingdom. Ik wil een zegening zijn in uw God, koninkrijk. whatever if you just take everything from me. God, zelfs als u alles voor mij neemt. God, I just want to be a doorkeeper in your house. Ik wil gewoon een deurwaarder zijn in uw I huis. just want to be a blessing in your house. Ik wil een zegening zijn in uw huis. Wie van zijn broeder kwaad spreekt of hem oordeelt, spreekt kwaad van de wet en oordeelt haar. En indien gij de wet oordeelt, zijt gij geen dader, doch een rechter der wet. Luke chapter 6 verse 35 Lucas 6, vers 35 to 38. tot en met 38. Lucas 6, vers 35. Luke chapter 6, 35 to 38. Nee, hebt uw vijanden lief en doet hun goed en leent zonder om vergelding te hopen. I thought, Ik dacht, they really hurt me. ja, ze hebben me echt gekwetst. I thought that I was supposed to, put all kinds of bombs on me Ik dacht dat ik al die bommen op mijn lichaam moest zetten. and go in his house and kill 7 of them. En naar zijn huis gaan en gelijk de hele boel opblazen. But that's not what the Bible teaches. Maar dat is niet wat de Bijbel ons I leert. thought when I'm upset, Ik dacht, als ik boos all ben my enemies, op mijn vijanden, I told you
I did tell you before. Ik heb jullie dit al eerder verteld. Once I was so mad at this person. Ik was een keer zo boos op deze On persoon. my job. Op mijn werk. That in the middle of the night. Dat in het midden van de avond. I was sleeping. Ik sliep. In my sleep I began to say, sukkel, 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 En in mijn slaap sukkel, zeg ik sukkel, sukkel, sukkel. And my wife wakes me up. En mijn vrouw maakt me wakker. I said, baby, who is sukkel? En zij vraagt wie is sukkel? I said, not you, baby. Ik zeg jij niet hoor. I love you. Ik hou van je. I mean, because I was so angry with that person. Ik was zo boos op die persoon. I mean, and I tell you, it took me a while to let that person go. Het heeft me een tijdje geduurd om datgene los te laten met die persoon. It takes you a while to let that person go. Het duurt wel even om die persoon That's los why te when you are laten. upset with somebody, Daarom wanneer je boos bent op tonight I want iemand, to encourage you. wil ik u vanavond If bemoedigen. you are upset with somebody, Als u boos bent op iemand, please come to the altar and say, God, please take this out of me. kom alsjeblieft naar het altaar en vraag de Heer om het te verwijderen. If you don't have the strength to let that person go now, Als u de kracht er niet voor hebt om die persoon los te laten nu, come on, don't we believe that our God is the one that is able to change water into wine? He's the one that can unstop the deaf ears. Hij is degene die de doven weer kan laten horen. Give sight to the blind. Zicht kan geven aan And de raise the dead. de doden kan opwekken. Surely our God, He can help you Dan zeker kan ons van u to helpen let that person go. om die persoon los te laten. He's able to do it. Hij is machtig om dat te doen. He's able to do it. Hij is machtig om dat te doen. Amen. En uw loon zal groot zijn en gij zult kinderen van de Allerhoogste zijn, want hij is goed jegens de ondankbare en boze. Wees barmhartig. Be merciful. Wees barmhartig. Gelijk uw vader barmhartig is. Yes, be merciful like your father. Wees barmhartig omdat uw vader barmhartig is. En oordeelt niet. You know, sometimes sometimes I really get mad. Soms word ik gewoon echt boos. But the scripture, Maar de geschriften, you know, oftentimes on my job, vaak op mijn werk, you know, the fact that you're a Christian, het feit dat je een christen bent, you cannot do some things. dan kan je bepaalde dingen niet doen. You cannot. Dat kan gewoon And niet. when they really get on your nerves, En wanneer ze je echt irriteren, you're like, oh, dan ben je I wish I used to be, if I was in you, that would be when I was in the world. niet alleen toen ik in de wereld was, maar I would have shown you really. als het nog in de wereld was, dan had ik je echt laten zien. But Maar the scripture de geschriften tells you about the cross. Amen. vertellen je over het kruis. Hey, they spanked him. They beat him. Ze hebben hem geslagen. I mean, they hit him very hard. Ze hebben hem geraakt, heel hard. But still on the cross, Maar nog steeds aan het Jesus kruis. says, Father, Father, Zei Jezus, Vader, Vader, please forgive them, vergeet het hen. for they don't know what they're doing. Want zij weten niet wat zij doen. Be merciful like our Father is merciful. Wees barmhartig, want uw Vader is Come barmhartig. on, don't you kill them right away. Ja, dood ze niet gelijk. Come on, don't you destroy them right away. Vernietig ze niet gelijk. Come on, give them a second chance. Maar geef hen een tweede I kans. must give them a second chance. Ik moet hen wel I een tweede must give them a third chance. Ik moet hen wel een derde Come on, kans you want to give somebody a second chance. Ik zou iemand een tweede kans Let me moeten tell geven. somebody, you need to give a second chance to yourself. U moet zelfs een tweede kans aan uzelf geven. Sometimes we are so hard on ourselves. Soms zijn we zo hard op onszelf. We need to give ourselves a second En chance. dan moeten we onszelf een tweede A kans third geven. chance. En een derde kans. And as many as is needed. En zoveel als nodig is. En oordeel niet, en gij zult niet geoordeeld worden. En veroordeel niet, en gij zult niet veroordeeld worden. Laat los, en gij zult losgelaten worden. Okay, he's talking about being merciful. Hij Okay? zegt over barmhartig zijn. And he said, be merciful like your Father in heaven is merciful. Wees barmhartig, want uw Vader in de hemel is barmhartig. Don't you judge. Ga oordeel niet. And then go further, sister. In vers 38, geef en u zal gegeven worden. You know what's oftentimes when we talk about giving shall be given unto you? Vaak als we over dit geschrift hebben, geven en u zal We're gegeven not worden. singing together, running over. We don't, we run into money. Ja, dan denken we, we rennen naar het geld toe. Yeah, we talk about money. Dan hebben we het over geld. It's going to be pressed down, shake it together, run it over. Ja, het zal geven en het zal gedrukt worden, geschud en het zal overlopen. He's talking about be merciful. Hij heeft het over barmhartigheid. Be merciful like your Father is merciful. Wees barmhartig
zoals uw vader. Because if you don't forgive your brother, Want als u uw broeder niet how vergeeft, come your heavenly Father is going to come to your heavenly Father and ask for forgiveness? als u uw broeder niet kan vergeven, hoe kunt u uw hemelse vader om vergeving vragen? Yes. Een goede, gedrukte, geschudde, overlopen maat zal men in uw schoot geven. Want met de maat waarmee gij meet, zal u mede gemeten worden. Yes, that's what's going to happen with you. Dat is wat er met jou zal gebeuren. When you forgive somebody, Wanneer u iemand vergeeft, when you come before the altar wanneer je voor het altaar komt and say, God, en zegt, God, there are some things in my heart. er zijn wat dingen in mijn hart. There are some things in my Christian walk Er zijn wat dingen in mijn christelijke wandel that I must change. die ik moet veranderen. I have to change. Ik moet God, veranderen. I need your help to help me change. God, en ik heb uw hulp daarbij God, I nodig. need you to help me. Ik heb uw hulp Would you please, Father, forgive me? Vader, wilt u mij Would alsjeblieft you please, vergeven? God, help me to forgive. God, help mij om te Lord, would you vergeven. please help me to forgive myself? Help mij om mezelf te vergeven. Then, Dan, your heavenly Father, which is in heaven, uw hemelse Vader die in de hemelen zijn, He's going to give it to you. zal het aan u geven. Press down, Gedrukt, shake it together, geschud, run it over. overlopen. He's going to give it much more to you. Hij zal meer aan u I geven. mean, that's all what we need in our world today. Dat is wat wij nodig hebben in onze wereld But we vandaag. must, Maar wij moeten, we have to en wij moeten be careful with the accuser. voorzichtig zijn, wezen met de If there is aanklager. anything today in your heart, Als er iets is in uw hart vandaag, if there is something that you said, oh, I really, you know when I want to know if something is wrong in me? weet u, wanneer er iets mis is met mij? You know, oftentimes through preaching, Vaak dan door preking besef ik dat er iets mis is. when Pastor Tano is preaching, Wanneer voorganger Tutte aan preking is, I'm like, oh man, I need to change that. dan denk ik, oh, dat moet ik veranderen. When I'm studying the scripture, Wanneer ik de boek aan het I'm like, oh studeren, man, I need to change that. dan denk ik, oh, dat moet ik veranderen. But there is also one moment that I know that something is wrong in me. Maar er is nog een moment wanneer ik weet dat er iets mis is. As I lay my head on my pillow, Als ik mijn hoofd neerleg op mijn kussen. and I say, God, if there is anything in my heart, En als ik zeg, God, als er iets is in mijn hart, would you please reveal it to me now? wilt u dat aan mij And all ontdekken? of a sudden, he pops up. En dan opeens Something comes up. komt er iets in mijn gedachten. And I'm like, oh God, I need to change that. En dan denk ik, oh Heer, ik moet dat veranderen. If it is something tonight Als er iets is vanavond, that is popping in your mind, die nu opkomt in uw gedachten, I need to change that. en u zegt, dan moet ik I know that veranderen. today is not a Sunday, it's not a Sunday morning service, Ik weet, vandaag is geen zondagochtenddienst. but I believe that every day is the day of the Lord. Amen. Iedere dag een dag van And de every day Heer is is. the day of repentance. Dat iedere dag een dag van de Heer Every is. day you can make something new. Dat iedere dag er iets nieuws gemaakt kan worden. You can make it right today with God. U kunt het recht maken met God If vandaag. something pops up in your mind, Als er op dit moment iets in u opkomt, I'm telling you, God is able to forgive you. dan vertel ik u dat God machtig is om I'm u te telling you, vergeven. God is able to help you. Hij is machtig om u te helpen. Would you please stand with me Wilt u tonight? alsjeblieft met mij opstaan? Can we please lift up our hands towards heaven? Dan kunnen we onze handen opheffen. Hallelujah. And let's talk with the Lord one, just for a few seconds. Laten we voor een paar seconden met de Heer spreken. Hallelujah. And allow Him to talk to you now. Sta hem toe om tot u te spreken. Hallelujah. If it is something in me, God, Als er Hallelujah. iets is in mij, Heer, would you please help me to change? wilt u me helpen om dat te veranderen? If it is something in all these 7 things that we already learned, Als er iets is binnen deze 7 dingen die we hebben geleerd, that you hate de dingen according to your scripture. die u haat volgens uw geschrift. Lord, if it is in my heart, Heer, als dat in mijn hart is, I want you please to reveal it in me. alsjeblieft laat het aan mij I zien. want you please to change in me. En verander het. I want you please to help me En help mij. and give me the strength En geef mij de kracht to become a better person. om een betere persoon te zijn. Een betere persoon te zijn, Sion, dat het in I want to ask tonight somebody, En vanavond iemand vragen. who's really Jesus Christ for you? Wie is Jezus Christus voor u werkelijk? It is only the God of your father or the God of your mother? Is hij alleen de God van uw vader en moeder? Is only the God of your bishop, the God of your pastor? Of de God van uw voorganger? Or is it really the God that you gave your life? Of is hij de God waarvan u uw leven heeft gegeven? If it is the God that you really gave your life, En als u zegt dat hij de God is waarvan u uw leven hebt gegeven, I want you to ask Him to help you to bear fruit. vraag hem om u te helpen vruchten te
dragen. If you're already bearing fruit, En als zo'n vruchten draagt, help him. Ask him to keep on helping you, to keep on going, never give up. vraag hem om zijn hulp om door te blijven gaan, voort te gaan. En nooit op te geven. And ask him to help you En vraag hem to resist the voice of the accuser. u te helpen om de stem van de aanklager te weerbieden. Can you please come to the front with me now? Kunt u alsjeblieft naar voren komen? Let's pray all together. Laten we samen bidden. In Jesus' name. In Jezus' naam. Hallelujah. Oh God, all that I need is you, Lord. All I need is you. All I need is you, God. There's nothing else, oh God, in this world that I need is you, God. All that I need is you. Oh, come on, somebody talk to Jesus Christ right now. If you now actually leave your heart from beginning heaven, come on, begin with heaven. If you have a heart full of repentance now, you can go ahead and just repent and ask Him to lead you right now.